Een milieuvriendelijker tankstation in Rilland. Frietvet in je tank en de stroom komt van windmolens. Dat is ook waar we met z'n allen naartoe gaan. Dat we toch steeds zuiniger zijn op onze omgeving. En verder in deze uitzending. Veel animo voor DNA-onderzoek ramp. En met 200 man een boerderij beginnen. Goedenavond. Een Zeeuwse primeur in Rilland. Vandaag opende daar de eerste Clean Energy Hub van de provincie. Een ingewikkelde Engelse term voor iets wat eigenlijk heel simpel is. Een tankstation waar je op meerdere manieren milieuvriendelijker kan tanken. Dit ziet er op het eerste gezicht uit als een gewoon tankstation, maar toch zijn de pompen erachter bijzonder. Het is het eerste Clean Energy Hub van Zeeland. Simpel gezegd het eerste openbare centrum om schoon te kunnen tanken. Ook omdat je dat als bedrijf wilt, maar ook zeker omdat we dat gewoon zelf willen. Dat is ook waar we met z'n allen naartoe gaan. Dat we toch steeds zuiniger zijn op onze omgeving. Dat is de snelste laadpaal van Zeeland. Het is 300 kW en dat gaat heel erg snel. Het verschilt wel per auto wat je natuurlijk aan kan. De een kan meer aan dan de andere auto. Maar dit is inderdaad de snelste laadpaal. De stroom is groene stroom. Wordt geleverd via zeewind en het wordt opgewekt met de windmolens die hier in Rilland staan. Er zijn nog niet veel auto's die met 300 kilowatt kunnen laden. Maar dat gaat in de nabije toekomst veranderen. Je ziet nu wel een range tussen auto's die 40 kilowatt aankunnen en ook wel auto's die al richting de 300 aankunnen. Dus daar zit wel een groot verschil in. Maar je ziet wel dat de accu's steeds beter worden en dat de auto's ook steeds meer aankunnen. De pomp ernaast is iets heel aparts. Hier kan HVO 100 getankt worden. Diesel, maar dan gemaakt van plantaardige oliën en geproduceerd uit afval. Zoals bijvoorbeeld afgewerkt frituurvet. Heeft nagenoeg geen CO2-uitstoot. Wordt getankt door zowel auto's als vrachtwagens. En als je denkt, morgen wil ik dit gaan tanken, kun je er ook gewoon gelijk mee aan de slag. Het heeft geen consequenties voor de tank. Het ruikt niet. Het heeft heel veel voordelen, maar ja, er is natuurlijk veel minder van beschikbaar als van fossiele dieselolie. En daar zal het probleem zitten, dat je het niet voor iedereen beschikbaar hebt. In Rilland, bij dat tankstation, is verslaggever Remy Oppeneer. Remy, waarom is dit nou zo bijzonder? Nou, het zijn twee manieren van tanken die CO2-neutraal zijn. Dus eigenlijk bijna geen uitstoot hebben. Onder één dak, een primeur in Zeeland. Het is ook een ondernemer die zijn nek uit heeft gestoken op dit gebied. Daar krijgt hij bijvoorbeeld geen subsidie voor. Ja, dan vraagt zich maar af, wanneer ga ik hier geld op verdienen? Want op dit moment is niet de verwachting dat er mensen rijen dik voor de deur zullen staan. Maar goed, in de toekomst is de verwachting dat het vanzelfsprekender wordt om op deze manier te tanken. Ja, en die HVO 100, olie van frietvet, gaan nou ook bijvoorbeeld veel vrachtwagens dit direct tanken? Nou, niet direct, om de simpele reden dat de prijs van een liter nu nog ongeveer 40 cent duurder is dan van een gewone liter diesel. Maar goed, er zijn wel bepaalde bedrijven die voorwaarden stellen aan levering. Bijvoorbeeld denk aan de supermarkt. Er is een grote keten die aan het overwegen is om verplicht te gaan stellen dat alle leveranciers van hun voorraad gewoon op een energie-neutrale manier kunnen gaan leveren. Nou, en dan is dit een goede manier om dat op te lossen. Denk aan aggregaten, die kunnen hier ook goed op draaien. Er zijn gemeentes die voorwaarden stellen aan festivals. Van jullie krijgen pas een vergunning als jullie op een CO2-neutrale manier dat festival kunnen organiseren. Nou, en als jij dan je aggregaat op HVO 100 kan laten draaien, dan heb je veel minder uitstoot. En dan ben je al heel eind bijvoorbeeld. Dankjewel, Remy. Tientallen mensen willen meewerken aan DNA-onderzoek om slachtoffers van de watersnoodramp te identificeren, zegt de politie. 105 slachtoffers van de ramp staan nog steeds genoteerd als vermist en tientallen slachtoffers zijn naamloos begraven. In een podcast van de PZC deed de politie een oproep om DNA af te staan, maar dat er zoveel respons op zou komen werd niet voorzien. Volgens de politie zorgt het voor veel extra werk en duurt het nog een hele tijd voordat de resultaten bekend zijn. Door de hoge energieprijzen is iedereen aan het besparen geslagen. Verwarmingen lager, ramen dicht houden. Maar dat is slecht voor schimmelvorming in huizen. Vocht- en schimmelbestrijders hebben het dan ook drukker dan normaal. Ik denk wel 35% meer aanvragen dan normaal. Hij komt vooral schimmel tegen op slaapkamers. De meesten die slapen niet met een raam open, omdat het is in deze tijd van het jaar een beetje te koud. En daar kom je heel veel schimmel tegen, vooral in hoeken.
achter een kast, in een kast. Soms schrijnende gevallen kom ik tegen. Maar wat moet je doen om schimmels te weren? Verwarmen en ventileren. En niet zomaar even een kwartiertje de ramen of de deuren open. Nee, gewoon continu. En dat is een hele hoge energierekening. Dat is het, dat is het inderdaad. Dus het is gewoon tegenstrijdig. Een bijzonder gezicht was het. De eerste brug voor de nieuwe sluis in Terneuzen is vanmorgen aangekomen op de plek waar hij straks komt te liggen. De brug lag maandenlang opgeslagen in Westdorpen en vanmorgen is hij op een drijvend ponton over het kanaal vervoerd. Dat ging razendsnel, gerekend werd op een reis van 2 uur, maar het was in 3 kwartier gepiept. Morgen wordt de brug geplaatst en in de dagen daarna komt de eerste sluisdeur aan. Er komen bij de nieuwe sluis in totaal 2 bruggen en 4 sluisdeuren. Voetballer Tom Boeren uit Terneuzen heeft een contract getekend bij NAC Breda. Hij stapt per direct over van eredivisieclub Cambuur en gaat nu dus weer spelen in de keukenkampioen-divisie. Boeren, spits, scoorde dit seizoen nog niet 1 keer bij Cambuur. Hij heeft een contract van 2,5 jaar getekend in Breda. Met 200 mensen een boerderij bezitten, een boer inhuren die het meeste werk doet en dan de spullen die van het land komen zelf opeten. Dat is het idee achter de Herenboerderij. Dit jaar begint er ook een in Zeeland, in Scharendijken, als er genoeg deelnemers gevonden worden. De eerste lijnen van de toekomstige herenboerderij worden al uitgezet. In een gebied van zo'n 24 hectare worden straks aardappels, groenten en fruit geteeld. En er komen ook wat scharreldieren te lopen. De opbrengsten worden onderling verdeeld onder de 200 deelnemers. En zo komt de droom van veel mensen uit. Zoals van de 18-jarige Ivy, die zich al heeft ingeschreven. Ik denk toch wel aan de toekomst en aan de producten die we eten, groente, fruit. En als je ziet dat dat biologisch geteeld wordt voor je eigen ogen en je helpt er zelf ook aan mee. En vind ik belangrijk om als jonge generatie zeg maar, daarmee bezig te zijn. Het principe is simpel. De leden van de herenboerderij betalen allemaal een eenmalige inleg van €2000. Van dat geld wordt land gekocht en een boerderij gebouwd. Vervolgens betaal je wekelijks een klein bedrag aan contributie, waarvoor je dan ook een pakket aan etenswaren krijgt. En een deskundige boer wordt ingehuurd die de leden kan helpen op de boerderij. Inmiddels hebben zo'n 100 mensen zich aangemeld. Maar dat aantal moet op zijn minst verdubbeld worden. Dat hebben we wel nodig. Als we dat niet doen, dan starten we nog niet. In het begin mag het nog iets minder zijn, omdat we ook de eerste jaren toch nog niet volop kunnen telen. Maar dat zal in de loop der jaren moet het wel naar die 200 leden groeien. Het vertrouwen is groot dat dat wel goed komt. En daarom wordt er al druk nagedacht over wat er nog gebouwd moet worden om van de herenboerderij een succes te maken. Er komen natuurlijk allerlei hagen rondomheen die als windbrekers dienen, maar die ook fouragegebied zijn voor vogels, voor vlinders, voor insecten. En er komen hier kleine akkertjes, rijenteelt waarin de fijne gewassen geteeld worden. En ook nog een waterbassin had ik begrepen. Ja, er komt ook nog een waterbassin. Wat we hier nu uitgezet hebben, dat is eigenlijk waar we de tunnelkast gepland hebben. En dan moet er hier ook nog een waterbassin komen waar we het zoete water willen opslaan wat we opvangen. Een van de achterliggende gedachten van de herenboerderij is dat de producten geen lange weg meer hoeven af te leggen van de boer naar de consument. En het is ook nog goed voor de gezelligheid. De belangrijkste overeenkomst is dat mensen gezamenlijk helpen op een boerderij en hun eten uit de buurt halen. En dat zie je op elke herenboerderij, zie je dat alleen maar groeien en toenemen en fijner worden. Want hoe langer je op een boerderij werkt, hoe meer vrienden, kennis je daar krijgt. En je ziet echt dat de community ontstaat. Het is daarnaast ook beter voor het milieu. De vraag is natuurlijk wel of ze daarmee boeren uit de buurt, die zich ook richten op de lokale markt, in de weg zitten. Ik denk dat de invloed van het toerisme hier dat effect af zal zwakken. Dat die lokale boeren toch de groente en zijn fruit wel verkocht krijgt. Ivy kan in ieder geval niet wachten tot ze haar boodschappen van haar eigen land kan halen. Van broccoli, spruiten en appels natuurlijk. Dus dan zou je niet meer naar de supermarkt voor je groenten moeten hebben. Over een klein jaartje zou dan al onze oog moeten kunnen zien. En dan is het echt de bedoeling dat je elke week wel je groente en je fruitpakket hebt. Na de regen van vannacht klaarde het vanmorgen vrij snel op. Het werd op sommige plekken nog best zonnig, met wat kleine stapelwolken. Het was 7 à 8 graden. Morgen zijn er flinke zonnige perioden. Maar warm wordt het niet, met 4 à 5 graden en een noordoostenwind. En daarmee besluiten we deze Zeeland nu. Ik zie u graag morgen weer. Een fijne avond.